La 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 la. De winter is begonnen en dat is geen flauwekul. Met sneeuw en gure wind en heel wat graden onder nul. Er zijn 12 extra bedden in de bossen nachtopvang. De dagen zijn al koud genoeg, de nachten duren lang. In restaurant Het Anker zijn vrijwilligers in touw. Een stad die zo gastvrij is, laat geen mensen in de kou. Bij Bostion wordt kleurrijk weer gegeven. Wat wij in stad en dorp zowel vandaag de dag beleven. Bij Bostion wordt kleurrijk weer gegeven. Wat wij in stad en dorp zowel vandaag de dag beleven. 44 mensen kunnen er 's nachts terecht. Het is hopelijk voldoende, want het weer is slecht. Ook zogenaamde illegalen mag je, nee moet je helpen.